Afgelopen februari kregen we de eerste korte blik op de nieuwe console van Nintendo. Meer zou bekend worden gemaakt tijdens een Nintendo Direct-uitzending op 2 april. En die presentatie heeft inmiddels plaatsgevonden. Sterker nog, er was ook al een Mario Kart World Direct en de pre-orders zijn geopend. Belangrijke details zoals de release datum, prijs en launch games waren onderdeel van een checklist. Laten we die dan ook maar snel even langslopen. De Nintendo Switch 2 lanceert op 5 juni. Er zijn 2 modellen beschikbaar, eentje zonder game, die is €469,99. En eentje met game, Mario Kart World als digitale versie wel te verstaan. En die is €509,99. En hoewel ik in de eerste instantie werd meegesleurd in iets wat ik het best kan omschrijven als een combinatie van hype en FOMO, heb ik toch besloten mijn pre-order te annuleren. Gelukkig, zoals altijd, kan ik mijn annulering en toch wel enigszins zure blik op de Nintendo Direct makkelijk verklaren. De eerste reden is de belangrijkste, de economische reden. Want echt goedkoop is de aanschaf van de nieuwe console namelijk zeker niet. Een snel rekensommetje. Console plus Mario Kart €509, SD-kaart €59, Pro-controller €89, een nieuwe case om dat ding in te vervoeren zodat hij niet beschadigt, €24 en NSO, zodat ik niet alleen maar mensen hoef uit te nodigen en ook online kan Mario Karten, €39. Dat brengt ons op een totaal, nu al, van €724,95. Als ik daar dan ook nog eens de camera, €59,99, bij zou willen, dan is het een totaal van €784,94. En als ik daar dan ook nog eens Donkey Kong Bonanza bij doe, een game die ik heel graag zou willen spelen, dan kost de gehele Nintendo Switch 2 instap mij €854,93. En dat vind ik voorlopig echt gekkigheid voor slechts 2 games. Maar als er voor mij, en dan bedoel ik het puur persoonlijk, genoeg games bij zitten die op korte termijn verschijnen en die ik echt moet spelen, dan maak ik zeker ruimte vrij in het budget. Ik heb heus het geld wel voor de Nintendo Switch 2, maar na het zien van de eerste reeks aan titels kan ik concluderen dat er voor mij even niet zoveel bij zit. Ik was vooral teleurgesteld door het first party offer van Nintendo. Begrijp mij niet verkeerd, ik ben rete nieuwsgierig naar Mario Kart World en Donkey Kong Bonanza. Maar ik kan dat niet aan mezelf verkopen. Het zijn simpelweg te weinig titels. Andere noemenswaardige games hebben of nog geen datum, of verschijnen ook nog voor de huidige Nintendo Switch, of allebei. Ik had tijdens hun presentatie graag willen zien wat ik de komende 8 maanden kan spelen. En niet alleen in juni en juli en iets in de zomer. Het aanbod vind ik simpelweg te mager. Zeker als je bedenkt dat de Nintendo Switch 2 naar het schijnt meermaals is uitgesteld. Dan had ik persoonlijk een nog veel betere line-up verwacht dan wat er nu is gepresenteerd. Als ik dan terugkijk naar de Nintendo Switch. Deze lanceerde op 3 maart 2017 met The Legend of Zelda Breath of the Wild als een van de grote launch games. Nou goed, dit was een beetje cheaten aangezien Breath of the Wild natuurlijk altijd is ontwikkeld als een Wii U game. Andere Nintendo launch titels waren Snipperclips en One to Switch. Niks spectaculairs, maar wat daarna kwam was een jaar vol bangers. 28 april Mario Kart 8 Deluxe. 16 juni ARMS. 21 juli Splatoon 2. 29 augustus Mario plus Rabbids. 22 september Pokken Tournament. 20 oktober Fire Emblem Warriors. 27 oktober Super Mario Odyssey. 1 december Xenoblade Chronicles 2. 17 februari Bayonetta 2. Zoals je kunt zien was er zowat elke maand een nieuwe game te vinden op de hybride console van de Big N. En ja, ik hoor het je zeggen, Mario Kart 8 Deluxe, Pokken Tournament DX en Bayonetta 2 zijn geen originele Switch games. En dat is natuurlijk absoluut waar. Sterker nog, Fire Emblem Warriors was van oorsprong een 3DS game en Mario plus Rabbids is strikt genomen eigenlijk een Ubisoft game. Maar zelfs dan was er voor mijn gevoel meer te vinden en dit is zonder third-party support. En wat krijgen we met de Nintendo Switch 2? 2 Zelda Enhanced Editions, Breath of the Wild en Tears of the Kingdom, een soort add-on voor Mario Party Jamboree en maar liefst 3 nieuwe titels? Mario Kart World en Donkey Kong Bonanza, begrijp me niet verkeerd, zien er geweldig uit, maar dat is voor mij niet genoeg. Uiteraard is dit Switch 2 aanbod, zoals weergegeven, ook zonder de third-party support. Maar er was toen een stuk meer te spelen voor mijn gevoel. Daarmee heb je dan ook nog het feit dat voor veel mensen de Wii U games, die gewoon niet verkochten, als nieuw werden ervaren op de Nintendo Switch. En ik hoor het je denken, maar dan is het toch helemaal niet eerlijk dat ik de huidige line-up zo neersabel? In principe niet. Maar als je bedenkt dat de Nintendo Switch naar het schijnt meermaals is uitgesteld, had ik persoonlijk een veel betere line-up verwacht dan wat er nu is gepresenteerd.
Voor de volledigheid en beeldvorming lopen we nu de Switch 2 line-up even langs. 5 juni Nintendo Switch 2 Welcome Tour. 5 juni Mario Kart World. 5 juni The Legend of Zelda Breath of the Wild Switch 2 Edition. 5 juni The Legend of Zelda Tears of the Kingdom Switch 2 Edition. 17 juli Donkey Kong Bonanza. 24 juli Super Mario Party Jamboree Nintendo Switch 2 Edition. Ergens in de zomer van 2025 Drag and Drive, de Nintendo Switch 2 gimmick game die niet eens lanceert op de lancering. En dan 28 augustus Kirby and the Forgotten World Nintendo Switch 2 Edition. Dat betekent overigens niet dat er geen andere Nintendo Switch 2 games zijn aangekondigd of getoond. En vraag mij alsjeblieft niet waarom Metroid Prime 4 nog steeds geen release datum heeft. Maar ook deze komt natuurlijk nog naar de huidige Nintendo Switch. Maar als het aankomt op echt nieuwe first-party Nintendo titels, dan hebben we het dus voorlopig over 3 titels met een datum. Dat vind ik te mager. Zeker omdat juni al een stuk dichter bij het najaar zit dan maart. Sorry, een hele zure take van mij dus. En dan waren mijn verwachtingen nog niet eens super hoog of zo. Maar dit is wat mij betreft ondermaats. Of anders gezegd, overtuigt mij niet de Nintendo Switch 2 meteen in huis te halen. En daarom heb ik mijn pre-order dus ook gecanceld. Maar goed, ik ben ook maar een mens en jij hebt natuurlijk ook een keus gemaakt. Dus ben jij enthousiaster of net zo kritisch als ik? Heb jij hierna je pre-order meteen gedaan? Of ben jij wellicht ook iemand die naderhand zijn pre-order heeft geannuleerd? Laat het mij absoluut weten in de comments. Vanaf juni zal ik ook Nintendo Switch 2 titels gaan behandelen in het maandelijkse programma Inside Monthly. Wil je dus geen enkele Nintendo Switch 2 release missen? Kijk dat dan maandelijks. Ook komt er een speciale Nintendo Switch 2 editie van het programma aan. Wil je die niet missen en hier een melding van krijgen? Abonneer dan op dit kanaal en klik ook even op dat belletje, zodat je in de toekomst niks meer mist en ook die video niet. En ook een duimpje omhoog of naar beneden, jij beslist. De video delen of reageren in de comments helpt mij en daarmee het kanaal echt enorm. Meer zien? Bekijk dan ook eens mijn andere content. Tot de volgende keer.